Ik begon met jou met wel enige irritatie over het fantastische cultuurbeleid van het kabinet. Maar uiteindelijk is dat toch geëindigd in een waanzinnig leuk initiatief. Kijk eventjes naar de ceremoniemeester. Ik ga nu iets. Mag ik nu Joop het woord geven? Precies. Ik heb eigenlijk nog nooit in al die jaren 1 keer een project tot een goed einde gebracht met iemand van de overheid. Dus ik vind het echt uniek. Echt, en een compliment aan jou, Mark. Dank je wel. Ja, leuk. Even heel netjes. Ja. Ja, daar staan ze dan beide op de foto. Als je dat nou bijvoorbeeld in Afrika zou verspreiden en je zou vragen wie zijn die twee mensen, zouden ze dan raden wie de minister-president is en wie niet? Of wie er op de olifant heeft geschoten. Ik zal weer een sigaar zijn. Meneer Van den Ende, u heeft vandaag iets naar buiten gebracht, want u was iets begonnen uit een ergernis waar we later over te spreken komen. Dat heet het Blockbusterfonds. Dat heeft u niet alleen gedaan. Dat doet u samen met het Prins Bernhard Cultuurfonds, met het VSB-fonds en met de Bank Giro Loterij. Vergeet ik er nou nog één of niet? En de Van den Ende Foundation. En de Van den Ende, ja, uiteraard. En uw eigen foundation. Laten we eerst maar even, gewoon voor de helderheid, duidelijk krijgen, waar gaat het over? Het is een fonds. Het is een samenwerkingsverband waar een bedrag bij elkaar gebracht is door de 4 partijen. Wat neerkomt in 5 jaar rond de 60 miljoen euro. Wat beschikbaar is voor speciale culturele evenementen in Nederland. Ja. En kunt u een voorbeeld geven van wat voor soort evenementen dat zijn? Nou, we hebben 3 keuzes gemaakt om ergens mee te beginnen. En dat zijn 3 totaal verschillende evenementen. Het eerste is van het fotomuseum Foam. De tentoonstelling en de expositie en de fair die daar gaat komen, die heet Unseen. Dat slaat op dat er nieuwe fotografen, werk wat van bekende fotografen nog nooit vertoond is, komt naar Amsterdam. Ja. En dat wordt als voorbeeld Paris Photo. Dat is fotografie is in de wereld heel erg hot. En het is belangrijk om de beste galeriehouders uit de hele wereld, de beste artiesten, om die hier in Amsterdam te laten zien. Maar het moet anders zijn dan New York, Londen. En er is gekozen voor het presenteren van vooral nieuw, groot talent. Dat gaat hier plaatsvinden. Dat is een internationale beurs. En die was opgezet door Foam, klein, bescheiden. En met de hoop in 2, 3, 4, 5 jaar te groeien. Door nu het gebruik te maken van het Blockbusterfonds zijn er een aantal financiële stromen en prijzen die de Bank Giro Loterij gaat geven aan de winnaars. Waardoor die tentoonstelling bijzonder wordt. Mogen wij, want als u heel veel voorbeelden noemt, dan komen we een beetje door de tijd heen, terwijl er een toch interessant maatschappelijk aspect zit aan die samenwerking die u vanmiddag tentoon heeft gespreid met Mark Rutte. Als u het niet erg vindt, dan willen we toch even terug naar wat u een jaar geleden zei over het cultuurbeleid van deze regering. Ja. We hebben een kabinet. En dat kabinet dat heeft besloten om met een gigantische hakbijl de kunsten te lijf te gaan. De regering vindt dat podiumkunst voor de welgestelden is. En die kunnen makkelijk 13% meer betalen. Een kabinet die wat zo praat over kunst is bijna gevaarlijk. En de vraag is natuurlijk, hoe heeft Rutte u zo weten in te pakken dat u vanmiddag gearmd op de foto ging? Nou, of andersom, dat kan ook. Het leuke is dat ik heb steeds kunnen zeggen en men blijven zeggen dat ik het niet eens ben met hun kunstbeleid. Dat ik het verschrikkelijk vind dat de BTW verhoogd is, dat het een ramp is. En zo ben ik ook dat gesprek begonnen. Dat was vast niet gezellig. Nou, ik bedoel, ik ben te beschaafd om gelijk ruzie te maken als je binnenkomt. Maar ik was toch wel van plan, mijn lijstje had ik bij me, want ik zal dat zeggen en dat zeggen en dat zeggen. En na 10 minuten, ik werd echt op een hele leuke manier
nam hij de leiding en over de problemen die de Van Ende Foundation had met het sturen van brieven waar geen antwoord op gekomen was. En hij pakte het vast zonder te verdoezelen. Hij zei, dat is fout gegaan, dat is fout gegaan en dat moeten we anders doen, dat zullen we anders doen. Maar ook het cultuurbeleid anders doen? Nou, dat was natuurlijk maar gelijk mijn Minder vraag. bezuinigen, minder BTW erop? Kijk, ik blijf zeggen dat het verschrikkelijk is wat er gebeurd is. Maar het is gebeurd. En in dat gesprek kwam ik erachter dat is niet terug te draaien. Alle protesten die er geweest zijn, en dat is het bijzondere, al die protesten zijn niet gekomen van het publiek. Niet van de mensen die gaan kijken. Nou, ik herinner me het Leidseplein, dat stond vol met mensen, hoor. Maar veel makers. En niet terug kunnen draaien, dat klopt natuurlijk ook niet In de politiek helemaal, kun je hè? alles terugdraaien als je de Dat is wet geen maar verandert. natuurverschijnsel natuurlijk. Oké, nou, ik zou zeggen, u zit in de Kamer, gaat uw gang. Hè? Ja. Nog even... Zorg even dat u de verkiezingen wint en dan Zo is gaan we dat. dat zien. Dus ik ben uw man dan. Hè? Maar U zegt dat u op de SP stemt, hoor ik u dat nou zeggen? Ja, dat is nieuws. We gaan het bekijken. We gaan het We bespreken. gaan het er straks over hebben, ja. Bel me niet, ik bel u. Maar goed, we bleven even dus bij dat gesprek met Rutte. En In wat dat er dan... gesprek heeft hij mij uitgelegd, dit is het regeerakkoord, dit zijn de afspraken. Ik kan daar niets aan veranderen. En dat zal alleen misschien bij nieuwe verkiezingen, andere kleur. Ik ben van mening dat als er morgen een kabinet komt van de PvdA met de SP en noem maar op, dat ze niet in de gelegenheid zullen zijn om die 200 miljoen zomaar terug te geven. Ik denk dat de kunstenwereld zich moet beseffen. Het is verschrikkelijk wat er gebeurd is, maar we moeten verder. Pak je creativiteit, probeer we gaan niet zitten mopperen, alleen maar. Ik heb het gesteld, ik blijf proberen om de BTW te veranderen, maar het is onmogelijk op dit moment. Dus ik heb gekozen in dat gesprek, omdat Rutte dat mij ook heeft uitgelegd en gezegd, luister, ik heb geen geld voor alle plannen. Ik heb het niet, we kunnen het niet betalen en het zal alleen nog moeilijker worden. Maar als ik je kan helpen met welke verandering in regelgeving, alles wil ik doen als er een goed plan is om je te helpen. Maar geen geld. Nee, maar nu dat is duidelijk. Is dan niet het risico wat u loopt? Dus u geeft veel geld, dat is fantastisch. U geeft veel geld aan de kunsten. U verzamelt ook mensen om u heen die dat ook willen doen. Ook fantastisch. Ja. Maar u legitimeert wel bezuinigingen waar u juist zo tegen bent. Nee. Want Rutte zal zeggen, kijk, dat is mooi. Vanmiddag in de presentatie mooi initiatief. begint hij te zeggen, luister, ik weet dat je heel kritisch bent. Je blijft kritisch op wat we doen. Maar je kan ook zeggen, als ik nou niks gedaan had, als ik zeg, nou, ik blijf boos. Hè, dan wordt het schande. Hadden we nu geen fonds gehad van bijna 60 miljoen. Ja. Dus wat is de keuze? Dat is een moeilijk dilemma. Misschien heb ik iets gemist, maar wat heeft Rutte met dat fonds te maken? Ja, waarom was hij erbij? Waarom hebt u niet gewoon een eigen fonds begonnen met die partijen samen en alleen op de foto geweest? Ja, waarom? Rutte heeft mogelijk gemaakt dat de Bank Giro Loterij een verruiming krijgt van hun vergunning. Want het grootste bedrag van die 60 miljoen, zeg maar even, komt uit de bijdrage uit de Bank Giro Loterij, de cultuurloterij van Nederland. En wat er dan veranderd is, dat de Bank Giro Loterij meer prijzen mag weggeven in de komende 5 jaar. En als een loterij meer prijzen weggeeft, dan groeit een loterij. En uit die groei kunnen alle doelen die er zijn toch hun geld blijven behouden. En dat staat ook het plan voor gegarandeerd. En wij kunnen dan op een goede manier tickets, bijvoorbeeld bij die fototentoonstelling worden 400 prijzen gegeven. Je wint een kunstwerk, een foto, die kun je zelf gaan kopen. Je kunt het als aanbetaling gebruiken. En zo worden er allerlei originele manieren bedacht om kunst bij het publiek te brengen. En de kunstorganisaties in Nederland te helpen goede dingen te organiseren. De risico's die steeds maar beneden bijgesteld moeten worden omdat alle geld minder wordt. Om ze te helpen om niet in die grauwslui, niet in het dat het allemaal maar nog kleiner en nog simpeler moet. Waarom heet het eigenlijk Blockbuster? Ja. Het woord bestaat wel. Dat is Duits, hè, geloof ik, toch?
Sorry? Duits. Oorspronkelijk Duits. Nee, Bijna. de oorspronkelijke betekenis van blockbuster is een bom van 4000 pond. Nee. En daarna is pas de betekenis gekomen dat je een festival hebt Nee. dat heel veel mensen trekt. Dan heb je nog een derde betekenis. Ja. En, Dat staat op Wikipedia. en dat is de makelaar in de VS die in een 100% witte wijk een huis verkoopt aan een zwarte familie. Waarna die witte mensen allemaal wegtrekken. Ook, er zijn nog... Maar wat is de betekenis in het fonds? In 1917 hebben acht filmmaatschappijen in Amerika, die toen in een behoorlijke recessie zaten, gezegd: als we nu samenwerken, dan kunnen we grotere films maken. Dan kunnen we bioscoopketens kopen en dan kunnen we zorgen dat de opbrengst niet naar de bioscoop-eigenaar gaat, maar naar de makers gaat. Dus daar is het blockbuster begrip uitgevonden. Ja, Wim. Hè? Je had het al opgezocht. Daarna zijn de clusterbommen daarna genoemd en nog een aantal zaken. Nee, dat heb ik niet gezegd. Laten we even kijken. Wat meneer Van den Ende, u heeft net verteld... Dus samenwerken. En dat is wat er nu ook gebeurt met de Bank Gierloterij, Cultuurfonds van het Prins Bernhard Fonds, het VSB-fonds en de Van Ende Foundation. Het is al nooit eerder vertoond. Wij laten zien met z'n vieren dat als je samenwerkt, dat er opeens additioneel nieuw geld komt. Juist. En dat was niet mogelijk geweest als Rutte met justitie, met financiën en het ministerie van Cultuur, die hebben dus in 4-5 maanden iets mogelijk gemaakt waar je anders 2, 3, 4 jaar mee bezig bent. Goed. We hebben u net gevraagd naar uw ontmoeting met Rutte, maar we doen toch ook een beetje aan hoor en wederhoor. Dus we hebben Rutte ook even gevraagd hoe zijn ontmoeting was met Joop van den Ende, die daar binnenkwam stieren. Nou kijk, Joop van den Ende heeft 2 standen. Hè. Hij kan vrolijk, enthousiast zijn of hij kan boos zijn. Dus laat ik maar gewoon zeggen dat hij een beetje bozig binnenkwam. En ja, als je dan zo bij elkaar zit, dan kun je even kribbig op elkaar zijn. Waarom doet de regering dat nou zo? En uiteindelijk hadden we allebei zoiets, laten we nou maar iets doen met dit gesprek. Er ook wat positiefs van maken. En niet blijven hangen in waar we het over oneens zijn. Volgens mij wist hij al lang toen hij binnenkwam waar hij mij van wilde overtuigen. Dus de vraag is nog maar even wie heeft ingepakt. Nou, we hebben nu een eerste initiatief. Wie weet waar het volgende gesprek dan weer toe leidt. Ik denk dat Joop en ik en Janine en ik elkaar blijven zien. Oh jee, gaan jullie op vakantie? En wie betaalt dat? Ja. Ik moet zeggen, ik wil best wat bekendmaken hier. Wat gebeurde er vanmiddag? Ik was opeens Janine kwijt. Die was met Mark Rutte naar het torentje toe. Nou ja, ik denk dat moet niet gekker worden hier. Maar goed, dat maakt niet uit. We hebben een premiersvrouw in het publiek zitten eigenlijk. Ja. Maar dit is natuurlijk allemaal leuk en vrolijk en enthousiasme en wat dan ook. Denkt u dat het tot meer gaat leiden dan alleen dit tussen u en hem, bedoel ik? Nou, ik blijf proberen. De BTW vind ik echt verschrikkelijk. Dat kan niet wat daar gebeurt. Niet alleen voor de podiumkunst, maar popconcerten. Er gaan dingen ons land voorbij. Bedrijven zullen producties niet meer gaan maken. Er zal een verschraling komen. En dat komt voor een groot gedeelte door de BTW, de kunstenbezuiniging. Maar de 13% is echt heel veel. Ja. Maar het zal in deze regeerperiode, hoe lang die ook duurt, zal het niet teruggedraaid worden. Dus we zullen oplossingen moeten vinden om daarmee om te gaan. Nog even iets in de praktische zin. Stel dat ik een cultureel ondernemer ben en ik heb een idee om iets te maken en ik kom bij u. En ik zeg, ik wil graag, nou, laten we zeggen, het 400 jaar betrekkingen Turkije-Nederland vieren. En ik wil allerlei Turkse en Nederlandse kunstenaars vragen iets te maken. En ik denk dat gaat lukken. En u zegt, ja, oké, ik geef daar wat geld voor via dat fonds. Nou, met ons allen. En ik verdien daaraan bijvoorbeeld 2 miljoen euro of zo, omdat ik een fantastisch plan heb. Ben ik dan rijk of moet ik dan mijn geld terugbetalen aan u? Dan zal het contract zo zijn dat je daar... Het is niet de bedoeling dat daar mensen rijk van kunnen worden. Het is wel de bedoeling dat het cultureel ondernemerschap gestimuleerd wordt. Dus ja, we hopen dat grote evenementen zo succesvol zijn dat het zelf kan bedrijven, dat het geld terugkomt, dat ze dat ook terug moeten betalen. Dan moeten ze terugbetalen. Dan moeten ze zonder rente. Als het niet lukt, hoeven ze niet terug te betalen. Maar het is een revolving fonds, zou je kunnen zeggen. Dus je moet het terug kunnen... En dat geld blijft beschikbaar. Dus de 7,5 miljoen die de fondsen beschikbaar gesteld hebben... zal absoluut 5, 6, 7, 8 miljoen, 9 miljoen van terugkomen als het niet meer is.
En ik hoop ook dat andere fondsen, en daar zullen we in de toekomst aan moeten werken als bestuur, hè, als 4 organisaties, om te kijken of er nog meer mogelijke financiële stromen zijn. Ja, het is natuurlijk een prachtig initiatief, maar zoals u zelf ook al zegt, de aanleiding is redelijk schandalig. 200 miljoen bezuinigingen, btw-tarief omhoog. En het is inderdaad kunst en cultuur en dat mogelijk maken is in mijn ogen ook echt een taak wat je met elkaar moet organiseren. En een teken van beschaving, maar die is natuurlijk een prachtig initiatief. Alleen die hakbel, ja, die zetten ze ook in andere zaken, zoals het onderwijs. Dus dan denk ik van ja, wie komen overal. Overal. En dat is wel het zorgwekkende. En, nou ja, Maar ik denk dat een volgende regering, hè, want ik heb altijd gezegd, ik begrijp dat er bezuinigingen moeten komen. Ja, Alleen de manier waarop en de hoeveelheid. Hè, daar ben ik echt een felle tegenstander van. Ja. Maar dat we moeten bezuinigen, ja, dat is klaar. Nee, dat is evident. Alleen de vraag is, doe je dat dan inderdaad in het onderwijs, de kunst en cultuur, de zorg of de jonge gehandicapten? Of doe je dat elders bijvoorbeeld Gaat er ook meer eens een keer de bezuinigd worden hypotheekrente op de aftrekken? kunst? Weet u dat? Ik weet het niet, maar ik denk Hebben dat jullie het... niet die afspraak het gemaakt dat dat niet gaat gebeuren in ieder geval? Nou ja, ik probeer uit te leggen dat ze dingen moeten... De geefwet. Hè. Wij zijn, als Van Ende Foundation zijn we de grootste particuliere fonds. Hè. Dus je hebt het Prins Bernhard Fonds, dat is nog groter, maar dat is niet particulier. Dat is, hè. En het VSB-fonds, ook niet een particulier fonds, ook groter. Maar Van Ende Foundation is het grootste particuliere fonds. Ik wilde graag meepraten over die geefwet. Want we kunnen wel zeggen, we moeten meer particulier initiatief hebben. Maar in Amerika betaal je 25% belasting en hier 52% belasting. Ik vind het gek dat je dan meer kan geven. Maar heeft u de indruk, dat vroeg Jeroen, of er nu een einde gekomen is aan de hakbijl, zal ik maar zeggen, aan de bezuinigingen? Dat kan ik natuurlijk niet zeggen. Maar ik denk, als ik hoor wat Zijlstra zegt, wat Rutte zegt, dat ze het graag zo willen laten. Oké, nou laten we daarop.